Horse teacher. Yes, it is. Oh, Reintje vindt het zo lekker. We hebben toonsje wedstrijd. En nou maakt ze haar alvast heel mooi. Of net? Ja, hartstikke mooi. Nog mooier. Nog mooier dan ze al is. Oh, corona. Zet het even bij. Reintje! Geertje is me vet goed aan het helpen. Zadel weer als nij. Wat zou het nou? Wat zo'n rauw? Nou, dit maak ik een beetje weird en dan doe ik dit vet een beetje jou. Echt skiermaakster. Maar nagelwas, wat is het eigenlijk? Ja. Scrollen. Zo, dat shit Geertje. Ik en net. Voor de rits misschien ik wat beter. Ja. Oh, jij bent ook een beetje bijwerkje nog. Dit is nog net zo mooi. Even check, check. Dubbel check. Awesome. Ja, uniek. Joehoe. Hier zijn we naar Shasta. Oh, was ik wasken weer. Toe, luister even naar Sjors. In de mand. Nee. Jammer. Denk als je liefst om die kronen. Goed zo, uniek, braaf.
Dus. Fretzak? Yes, bij wat? Ja, dat is wat. Krijg niks, Reintje? Gemeen, hè? Nee, ik krijg niks. En doe ik net, uniek. Poep. Skom. Ja, leuk hè? Zijn we mij helpen kistje. Ontwerk. Senna. Van wie is die Bix? Hey. Net voor die. Zo, we hebben vanmiddag die Reintje wasken. En ze heeft een dek opgekregen. Dan neemt ze een zwitdek. En dan gaat het vocht helemaal oplezen. Gewoon helemaal vocht. Dus het gaat terug het dek. Nou, hier is ze nou droeg. Zo goed als. Ja, droeg. En dan komt dan, zeg maar van oude vacht, komt het op het dek te lezen. Gewoon een, is helemaal wit. Dus dat werkt perfect. Dus die gaan we oud van. En ik ga haar manen even vlechten. Zo. Zo, nu in de vlecht. Volgens zelf begonnen ooien. Er komt wel eens een keer naar de idee dat we natuurlijk voorstellen. Eén van de dingen is niet precies hoe gaan kijken en die gewoon is dat ook gaan kijken in relatie. Het is heel goed van elkaar, slimmer houding en dat is heel fijn goed uit. Maar dan is eigenlijk alle activiteiten die er nog iets aangewezen is weer Nou, hij krijgt IBOP rijden, maar Reintje. Reintje verplicht mondkapjes. Nou, Reintje heeft echt vet goed haar best doen. Ik. Vind ik zelf. Geertje het voorlezen. Zo. Hi Geert. Is het Peert? Ik weet het. Ik nou. Maar we hebben 29 punten. En uw doel is 27. Dus doel gehaald. Ik zal alleen het hinder. Oh, sorry. Ja. Reintje.
Oh, ik heb een naai voor die, hè? Zo, Zo. dit is beter. Ja, nou stiest hij het zadel. Maar Reintje had heel goed dingen, vind ik. Mag een dikke buik. Ja. Goed. Oh. Dus wij zijn tevreden. Moeten we nog meer vertellen? Ja, ik zeg het zo. Oh ja. Even vloggen, hè? Ze zit dus wat raar rondje en dat ik aan het filmen ben. Denk je, wat is dit? Ja. Oh. Niet de trekt van de camera al. Ja, het is een eerst versmoortje en dan achter de toe. Dat werkt het best. Friesian staat. Uniek dek. Dat is allemaal op. Maar goed, ze vonden Reintje iets te braaf. Iets, ja, ze hier wel wat actiever mochten vanuit het achterbeen. En dat weer wat een te braaf dressuurproefje. Zoiets. Nou ja, dan we dat volgende keer net wessen. Een gang is alles. Denk ik. Dat is bedoelen. Ja, ik denk dat ze dat bedoelen. Dit was al onze allereerste IBOP, ik voor mij. Dus dat weer even nee. Ja. Eerste wedstrijd. Eerste wedstrijd Zonder Reintje. zonder Reintje. Oh. We missen daarin. Erin. Een bus nou. Ja, Dream team is not completely. nee, it's not complete. Want Reintje die had krijgt smieten. Jelle. Die had gelen. Smieten. Reintje had een baby. Janko Watse. Sorry. Janko Watse. Van ik gewoon gemieten zoek zitten. Maar Nee, dat is iets roos. dat is mensen taaien. Zit Nou. het strak? Nee, perfect. Klepiepen. Ja, nou zullen we haar opladen en dat gaat altijd heel best. Is het mooi? Mooi achtergrond. Nou, we gaan op elkaar. En direct ook maar even. Tje, hoge nood. Hier dat nou even jij dat in? Jammer. Maar ja, ze stiert op elkaar. Hè? En we gaan nou weer naar huis. Kom maar, doen we de vlechtjes eruit. Hey. Ben je wat dus? Ja, dat is weer wat. Zo, klaar. Hoe laat is het? 10 uur? 10 uur, maar we zijn nog helemaal klaar. 10 uur thuis.
Van de morgen hebben we de wekker om. Ja, we zuizen. Ja, we zon, we zijn op stal. Ja, we achten, rieden. Ja, we gaan wedstrijd rieden. Ja, we zien kleer. En nu ben we thuis. Amazing. En nou alle bende. Geertje het alles al uit de auto hellen. Hey, Ja, dat zei. Barney. What does though? How are you doing? What are you doing? Nou, kom maar. Hè? Aandacht, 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 aandacht.